op dat moment sta je er wel echt bij stil van, oh, en die minuten tikken nu echt weg en dat zijn echt de laatste 2 uur en dan straks is hij er niet meer. Eigenlijk in het einde van 2015, toen hoorde hij dus dat ze niks meer voor hem konden doen. Toen zei hij in het ziekenhuis eigenlijk gelijk al van, nou, dan wil ik over 3 weken euthanasie. En het zat in zijn hoofd, dus hij kreeg gewoon last van uitval. En dat was verlammingsverschijnselen. En hij kon niet meer praten en hij kon niet meer. Hij werd eigenlijk gewoon dement. Ja, op een gegeven moment is er geen houden aan. Dan is het afgelopen. En dat wou hij niet. Hij had eigenlijk zijn euthanasie al eerder gepland, volgens mij 13 januari. En toen kreeg hij door medicatie, kreeg hij weer een opleving. Ja, en toen had hij er nog wel even zin in. Ja, kijk, zolang er iets positiefs in het leven bleef, wou hij wel doorgaan. Weet je, nou, we hebben nog gewoon plezier gehad de laatste tijd, ook in de laatste maanden. Eigenlijk die laatste weken zijn dan eigenlijk ook heel mooi, want dan beleef je alles zo bewust en hebben we heel veel tijd doorgebracht met echt mensen die het heel dichtbij stonden. 24 februari was de dag van de euthanasie. En toen kwamen 's ochtends vroeg vrienden, zijn 4 vrienden, en die hadden allemaal eten meegenomen en champagne. Ben je aan het aftellen. We hebben er nog geprobeerd een leuke dag van te maken. We hebben nog een biertje gedronken en zijn we buiten wezen wandelen. En, ja, dan komt de dokter om 7 uur en dan is het ook echt 7 uur. Volgens mij was ze precies op tijd en dan zei ze, nou, ga maar liggen. En dan krijg je een drankje. En dan is het einde. Mijn maat en ik waren altijd heel close. Ja, als ik aan terugdenk, ik heb niet één specifiek ding. Gewoon alle dingen. Weet je, we waren gewoon samen altijd, we waren een goed team altijd. We konden altijd veel lol maken. Weet je, we konden leuk samen stappen en het was altijd leuk. Soms zag ik hem de hele tijd niet, maar altijd als ik hem zag, dan was het leuk.